ik ben hier ooit maar begonnen toen ik het boek van Wim Hof, de IJsman, heb gelezen. Nou, dat sprutste me zo verschrikkelijk aan. Dus toen ben ik begonnen met koud douchen. En dat heb ik een paar weken gedaan. En toen dacht ik, nou ken ik zee wel in. Even op, jongens! Dat was het allermooiste. Ja. Toen, En ik kleidde me eerst achter het dikje. Ik hield zo, daar zit een visker in een overlevingspak. Het was echt min waar en steenkoud. Ja. Ja. En ik kleidde me uit en hij hier mij net zo. Dus ik kom zo dikje hoor. Ik teken hem op de schouder. Ik zo boeien. Ja. En die man. En nou, ik doe zwemmen en zo. En uren later komt vrouwtje. Die had het letter van vrouw. Hetzelfde verhaal. Hetzelfde vrouw kleidde had ik uit. En boeien. En die man zei, Alweer hier? Alweer hier? Nou, die voelde echt haast van zijn stoltje. Hij zei, nou heb je er al 15 in je visken. Hij zei, maar dit heb ik nog nooit meemaakt. De reden waarom ik het dus niet heb, dat we van mijn hele bloedsomloop, maar mijn batterij die op dat moment zo leeg en ik dacht die moet ik opladen. En sinds die tijd heb ik een heel soort energie gekregen. En dat weer de vorige winter. En wij zagen hoe het vrouwke daarvan opleefde. Ja. En wij dachten dat willen we ik. Toen had ze in de swimmers zwemmen we altijd al hier. En we zijn deze keer ben we gewoon in de eerst troggelen en troggelen en troggelen. Op les wie het aan het vriezen en we gaan het nog troggen. Het was heel lekkerder. Door de spirit van vrouw. Vrouwke is verslaafd maar. Ja, Zaaidakse vrouw. Graag die vrouw. Ja. En smiet het echt wat op? Zeker. Ja, het smiet ook zo wat op. Ja, energie. We kennen. Bloedsomloper in het goed. Ja, mijn batterij is altijd vol. Ja. En het is gewoon, je had ook een kick heen, dus dat is vooral ook erg leuk. De cracker heeft een joint rookt, dus dan heb ik dat nog nooit in. Ik zei zo, wist je dat? Oh. Maar dan krijg je zo'n spirit en nou... Je voelde dat je libby. Ja. Nou ga ik naar huis en dan heb ik mijn pansie havermout. En daar word ik weer warm van. En dan kun je weer wat zien aan.